dan gaat team 4 maken daar een kleine afwijking op hun koers. Eerste referentietijd op deze baan 17,7 seconden. En team 4 weet daar zeer scherp de finish aan te snijden. Ook team 4 pakt ruim uit en krap, ja, zeer krap uitsturen. Ja, ja. We halen niet helemaal de lijn naar de finish. Team 2 heeft zich daarnet zeer goed verbeterd in hun run. Haalde in de voorronde niet in één lijn naar de finish, maar in de finale dus wel. Team 4 moet net zoals in de voorronde nu weer worstelen om überhaupt een tijd op de klokken te krijgen. Ai. Het sturen van die boten, vooral als de mast direct aan de servo is gekoppeld. In zo'n hoek van de baan hier, waar de wind niet op zijn best is. Dat is zeer moeilijk. Je krijgt het nu wel voor elkaar om een halve windse koers te gaan varen, maar zeer ver verwijderd van de windfans. En we hebben nog ongeveer 1 minuut 20 te gaan voor team 4. Als jullie goed op de camera wilden staan, dan lukt dat bij deze. Ja, en als je inmiddels afgedreven bent, ja oké, okay. Ik zie team 4 gebaren dat ze ermee stoppen. Toch een applausje waard, want het is voor hun de afronding van hun finale run.